Daar rond de nacht en van de morgen betiet weer nog altijd een aantal buien actief. En ik joer tot daar nog een aantal buien. En wat opvoel, de gledens van vannacht en van de morgen betiet. Wel, de komende nacht kan ik weer glad worden. En dan de winter. Hoe komt het maar die winter? Nou, voorlopig geen echt stevig winterwaar. Want die winter moet opbouwen. Er is te min koud in Europa. En dat zult takkenmikke starig gewoon meer en meer opbouwen. En dan zult bij ons starig gewoon kouder en kouder worden. Nou eerst maar even naar de kwarte termijn. Joen en vannacht. Wel, bewolking, kans op mist en per opklaringstemperatuur 0 of plus 1 op het verste loon. En dat betekent kans op gledens. Op Heiloon zijn 2 graden in de plus. En dan terug naar de wind. Die komt uit het zuiden, zuid-zuidwest, zuid-zuidoost. En die wordt matig en vrij krachtig, letter vannacht in het kust- en maatgebied. Morgen, een dag met bewolking, een dag met eens even rein of lichte rein. In de maand dit misschien nog wel even mist. En hoe daar een temperatuur om er bij de 4 graden heen. En daarbij een wind uit het zuiden en zuidoosten, die is matig en krachtig. En dan krijgt dat waar een kil karakter. In de nacht temperaturen boven 0. En dan vooruit naar een toonje maar wat rein, temperaturen, zomaar er bij de 1 graden heen. En dan terug naar de vreed en buiken, maar een temperatuur om er bij de 6 graden heen. In de nacht al. Zo gemiddeld door de provincie om erbij 0, dus op plak min 1. En dan sneeuwen 4 graden nu daar, in de nacht min 1, wat lichte frost. En het lijkt het sneeuwen droog te blijven, maar de zinnen erbij. En sneeuwen, misschien wel wat sneeuw. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.